Dat zou fantastisch zijn voor de stad Heerlen, de stad van de evenementen, de stad van de feesten. Dat zou een toegevoegde waarde zijn. Oh, ja, ik vind het wel iets typisch Gulps, dus ik vind het wel jammer. Wat 4 dachten van, nou ja, het zou toch wel heel jammer zijn, want dat evenement kan doorgang kan bieden. En 4 hebben in principe hier in alle faciliteiten veilig staan. Dus men schulp het niet geregeld krijgt. Nou, we ontvangen het evenement met open armen. Het carnavalsdinsdag geen normaal uit in Heerlen. Overdag is het hier heel rustig. 's Avonds hebben ze eigenlijk alleen de lichtjes op en de afsluiting van de vastelovend. Dus ik zou zeggen ruimte genoeg om de dag in te vullen. En ik vind dat er al heel veel vastelovenstradities echt op scherp stond om te keepen. En dit initiatief, 22 jaar geleden begonnen en zo, is voor het achterland van Gulpen en voor de Parkstad en zo een prachtig evenement om naartoe te gaan op een dag waar eigenlijk niet zoveel gebeurt. Zij gaan stoppen en hier willen ze hem overnemen. Ga je dan hier naartoe? Ik denk het wel, ja. Omdat het toch een leuk carnaval afsluiting is eigenlijk.